Man weer bij ons plukkers. En die kwam van Zutschot en van Almark. En op een gegeven ogenblik, in de fuck, in dat weer, ik nu zingen, zongde daar een jong van de hoppenpluk. Het was hier niet herkend, het was hier, het werd ik van iemand hier niet. En ik, Schnavers, ik zeg, een ventje, kom ik mee met mij naar mijn kamer. En we gaan dat ik het horen zing. En kwam hier mee. En die melodie is gemakkelijk om aan te leren. En een man nak ik dat mee. Mijn man met de verharing en mijn man met de NKLJ. Dat was een boerenjeugdbond. En de proost zegt, Adriaantje zegt, kom ik het echt nog maar liedje te zingen. Wat ik zeg, meneer onderpaste zegt, kan ik het niet zingen? Tot. En ik zong dat. En een andere maand was er al een boerling. En Zutschot, dat was een jongen van Zutschot, en ze leerden dat al. En hier in Poobring was de opperste likken en dat was niet erkend. Dat is karol, hè. Ze zijn daarvan een operette gemaakt. En dat was mij met dat liedje van Nommelpluk. Als wij de schoenen tatsen om naar den pluk te gaan en staan met de bazatse op onze rug lang. Dan jaagt van aandoening ons hartje naar het geluk, naar het land van Poperinge en van den Gommelpluk. Als wij door Dommel dreven ons boerenhof zien staan, dan voelen wij ons leven van plukkers opengaan. Ik jubel dan en ik zing hun een joelende geluk. Van het land van Poperinge en van den Gommelpluk. Als wij de schoenen tatsen om naar den pluk te gaan en staan met de bazatse op onze rug lang, dan jaagt van aandoening ons hartje naar het geluk, naar het land van Poperinge en van den Gommelpluk. De boeren komen tegen uit schuur en huis en stal. Ze groeten ons genegen en het is dan koffiebal. Ik drink een dam en zing in een dans van zot geluk. In het land van Poperinge en van den Gommelpluk. Als wij de schoenen tatsen om naar den pluk te gaan en staan met de bazatse op onze rug lang, dan jaagt van aandoening ons hartje naar het geluk, naar het land van Poperinge en van den Gommelpluk. Sliepen in de Gommeldreven, de septemberzon aan boord, door de mist die hangt te zweven en de Ommelger die stort.
En de plukkers op hun stoelen snuiven, dronken magastof, roeren, poelen, joelend, woelend, in het bedrijvig ommel of wel aan, kom aan. De plukkers zijn verlamd, ze werken en klavieren, zo neerstig als de mieren, maar staan en gaan, door het leven lachend aan, en zingen met behagen van mijn spel of zagen. Als wij de schoenen tatsen om naar den pluk te gaan en staan met de bazatsen op onze rug lang, dan jaagt van aandoeningen ons hartje naar het geluk, naar het land van Poperinge en van den Gommelpluk. De meisjes van Poperinge. In Poperinge zijn de meisjes allemaal zo lief en zo net. Ze zijn als engeltjes mals en vet, als men ze eens goed belet. En ze lachen zo zoet u tegen, maar in ieder die weet het wel. Ze zijn somtijds nog wat verlegen, als men nu eens komt aan de val. En moest ge dan eens aan het totten opgaan, tralalalalalalalieren. Ze zouden nog spreken van op uw koken te slaan. Tralalalalalalom. De meisjes van Poperinge, die gij hier allemaal ziet. Ze zien de mannetjes geren, maar ja, ze geboren dat niet. Men heeft er ook al eentje, die vindt het heel aangenaam. Moest gij u eens presenteren om een eindje met haar mee te gaan. En ten is nog zo lang niet geleden dat ik bij zo eentje stond. En ge moogt het allemaal weten, ik gaf haar een kus op de mond. Maar dat dan is toch geen zonde, sprak het meisje verrukt. Tralalalalalalalieren. Geef gauw nog maar eentje, want toe ze kent deugd. Tralalalalalalalom. De meisjes van Poperinge, die gij nu hier allemaal ziet. Ze zien de mannetjes geren, maar ja, ze geboren dat niet. Men heeft er ook nog lopen, ze worden in de tijd niet te stout. Ze komen nu ook al stilletjes oud en ze geraken parbleu niet getrouwd. Dat
is ook geen lasse voor velen die zo benauwd willen zijn. Je mocht zo bang niet meer wezen, of anders geraakt ook in de pijn. En laat u maar kussen, en wat doet dat eraan? Tra-la-la-la-la-la-la-la-lieren. Het is toch zo plezierig en het is gauw gedaan. Tra-la-la-la-la-la-la-la-long. De meisjes van Poperingen, die gij nu hier allemaal ziet. Ze zien de mannetjes geren, maar ja, ze geboren dat niet. Nu, vrienden, om te sluiten, zeg ik nu tot uw lust. De meisjes die leven hier al te gerust, want ze worden te weinig gekust. Dat mag al zo niet blijven, en je moet er maar op totten dat klinkt. Ze zullen u soms wel bekijven, maar dat zal toch wel beteren, men denkt. Ik zie door al eentje dat waterbed. Tra-la-la-la-la-la-la-la-lieren. Ze zouden willen dat ik er eens gans overleg. Tra-la-la-la-la-la-la-la-long. De meisjes van Poperingen, die gij nu hier allemaal ziet. Ze zien de mannetjes scheren, maar ja, ze geboren dat niet. Alle jaren is het dat feest, met meesten van mij. En dat was vroeger, als je wel de zomer lief hebt, moest je naar Prunesfeest gaan. En je moet nu een keer horen, hoeveel cafés dan er dan in die tijd waren. En als Prunesfeest was, wilde dan ze dein in die café. Dat staat hierop. En het zijn er misschien amper één of twee meer. Al wie begeert te trouwen, moet niet zijn bevreesd. Die zoekt naar een beminde, gaat naar Prunesfeest. Er zijn er per dozijn, al met een lief aan het schijn, die toch zozeer verlangen om getrouwd te zijn. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. Er zijn zoveel erbergen langs de Prunesfeestkant. Voor eerst gaf Saint-Michel de werf en het hop. Land. Daar kaart men met manier, daar bouwt men met plezier. En iedereen gaat binnen om een potje bier. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. In het neerlop en in het lammeken, daar is het aangenaam. Want Zerben, die is daar met zijn wafelkraam. Een meisje lief en zacht, dat wordt daar afgewacht. Door menig jongelingen die nog naar een liefje tracht. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. De boterpot en het geifhuis komen wel van pas. Want Bruno is daar al met zijn viool en bas.
En voor de deur al daar, nadat ik word gewaar, zit er veel meisjes met een minnaar. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. In Dogewulvelen, daar krijgt men goede spijs. Want koekenbrood met espen aan goedkope prijs. Het smelt in onze mond, elk eet zijn buisken rond. Want zo'n lekker ringsken, het is oprecht gezond. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. En vele van die lieden ontzien de verte niet. Ja, gaan tot aan de kiezelpouw of groene spriet. Ofwel de dreven in, tot aan de wilde min. Al dansen en al springen en al vrolijk zijn. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. Want zo'n wandelingsken, het is oprecht plezant te zien er schone zichten dan in Zwitserland. Zie daar de bergen aan, daar ginds die toren staan. Het is daarom dat wij op de 1e mei naar Proennes gaan. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Ja, ja. En vele van die lieden zijn het meest verblijd. Want ze hebben elkaar gekozen in de Proennestijd. Ze zijn verheugd van geest en verlangen om het meest. Om ieder jaar te gaan naar Proennesfeest. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. Dat is een leventje, ja, ja. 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 De bedevaart naar Sint-Antonius. Alton ge u de jonkvrouw volk van 30 jaar en meer, wordt nu verstoten en verracht, miskend. Je kunt niet meer. Ze zouden zo gerne hebben een man. En velen worden er ziek ervan. Het is pittig, zei Pilala Sassa. Het is pittig, zei Pilala. Maar dat vrouwenvolk in d'andere weken, meer rondom, meer rondom, meer rondtijne, al beiden zo schoon in haar reken, ze hebben een bijwoord gedaan. Ze zien naar Antonius gegaan. Ze zijn naar Antonius gegaan. Daar bad er een gans alleen, geknield langs de gravee. Ze sprak, ben 50 jaar en nee, en kom kijk ook nog mee. Ik zou kijk ook nog trouwen, want ik zit daar met al dat land. En wat je gelijk,
zei Pierlala, sassa. Ja, lik, zei Pierlala. Kom moeten werken op het land en keren. Miranton, miranton, mirantene. Het is zo lastig en kan doen dat niet gerne. Zo beter gaan met wie. Sint-Antonius, en weet je van geen. Sint-Antonius, en weet je van geen. Er zat daar een boerenmeid langs de kapellemuur. Ze bad met grote neerstigheid wel een geslegen uur. Ze bad op haar ene knie. Sint-Antonius, je weet hier wel wie dan ik gerne zie. Vrouw Stief, zei Pierlala, sassa. Vrouw Stief, zei Pierlala. Help mij toch uit die mijn smerte. Miranton, Miranton, Mirantijne. Ach, Antonius, beweeg toch zijn hart. Die schrikkelijke pijn, de grootste die er kan zijn, de grootste die er kan zijn. Er bad daar een het stel en sprak, Antonius ziet, als gij me heene zenden wel, die mij zijn liefde biedt. Ik zal er zelf wel achter gaan. Ach, volg ik door wel me roksken aan. Baba, zei Pierlala, sassa. Baba, zei Pierlala. En als ik er geen kan bekoren, Miranton, Miranton, Mirantijne, zal hem mee trekken bij zijn oren. Ben streus en kap veel macht, en liefde geeft moed en kracht, en liefde geeft moed en kracht. De keerskens waren uitgegaan en bidden was gedaan. De dochterkens zijn hand in hand terug naar huis gegaan. Ze waren afgemat en moe en trokken regelrecht naar een beddeken toe. Even met recht, zei Pierlala, sassa. Met recht, zei Pierlala. En ze droomden van vrijen en trouwen. Miranton, Miranton, Mirandijne. En ze droomden van wiegen en douwen. En van een lieve man. Antonius, er komt er niet van. Antonius, er komt er niets van.
Een jongen, ik heb nooit zo wel gevonden. Die dwaalt en die naar hier komt in de opperstreken. Je gaat aan een boerderij gaan kloppen. En je ziet dat vriendelijk onthaald en dan wil je dat pintje drinken. En per slot van rekening, ja, ze dronken horen. Een jongen, ik heb nooit zo wel gevonden. Die dwaalt en die naar hier komt in de opperstreken. Je gaat aan een boerderij gaan kloppen. En je ziet dat vriendelijk onthaald en dan wil je dat pintje drinken. En per slot van rekening, ja, ze dronken horen. Voilà. Daar kwam vanuit een verre land een kloeke jonker door het zand, al over de IJzerbeek, al hier in Dommelenstreek. Vermoeid en uitgeput aan in een boerengut. Daar kwam vanuit de boerderij op lichte voetjes hups en blij de mooie lieve blonde van uren wijd in het rond. Met golsengelen groet de jonker tegemoet. De jonker sprak, geef mij wat wijn met water als het kan zijn. Het meisje zei, we kunnen geen druppel wijn u gunnen, maar ik geef u met plezier in een beker beste bier. De jonker dronk verrukt wel aan, waar komt die edele drank vandaan? Ze zei van gommelbloeien die in dit land hier groeien. De jonker sprak spontaan, ik wil nu meer verder gaan. Ik blijf in het heerlijk land al hier, in het land van gommel en van bier. En gij, mijn lieve deerne, ik zie u toch zo geerne. Ik bied u liefde en trouw, indien gij wordt mijn vrouw. Het meisje zei, het is inlegjaar, we maken dus maar kennis, maar kan het rozenjaar beginnen, dan is het om te beminnen, om toen in bruidejaar te trouwen met elkaar. Maar tinleg, roos en bruidejaar zijn om 3 maanden kant en klaar. De liefde kwam te vluchten in het heerlijk zoet geucht. Voor het gelukkig paar in het zesde bruiloftsjaar. Karlientje. Ze kwamen uit haar bos gereden, waar het grote kermis was. De pachter en de pachteresse, Karlientje blond als vlas. De pachteresse zei bekommerd,
daar flikkert al een ster. Intussen zat Carlijntje stil te dromen van achter op de kar. Een knaap trad uit het ooggekoren en wipte naderbij. Het was een stoute, vlugge kerel, daar zat hij aan haar zij. De boer sprak van de kermisfeesten, het was lollig als een nar. Terwijl de handjes naar elkander tasten, van achter op de kar. Een logge wolk kwam aangewenteld, zo donker als een muur. Zij scheurde splitterpletsend open en spoog de lucht vol vuur. Het ging te vierklauw door de bossen, al beel voorbij en spaar. Terwijl de lipjes naar elkander zochten, van achter op de kar. De minnaar zei adieu, Carlientje, en sprong weer op de baan. Carlientje had in heel haar leven geen mooie reis gedaan. Nog nooit gevoelde zij haar zinnen zo lekker in de war. Ik wens u allen zulk een leutig tochtje van achter op de kar. Lena. Op een stille avond, de wind ruiste zacht. Alles was zeer ingetogen. Een jongeling stond daar, te midden de nacht, bedroefd met het hoofd neergebogen. Maar in een struik was, daar hoorde hij een stem. Het was Lena die zacht sprak tot hem. Ze minden elkaar zo vurig te paar. En smekend sprak hij dan tot haar. Lena, mijn schone, waarom laat gij mij alleen? Onder die bomen smeek ik u, ga toch niet in. Zij kwam stel nader. Vriend, u vergeet ik toch nooit. Het is de wil van mijn vader en zijn een wel die geschiet. Van jongs af, o Lena, heb ik jou bemind. We waren toen beiden zeer klein. Ik speelde met u en ik was u een vriend. Denk aan die vroegere dagen. Maar ik die ben arm en gij die zijt rijk. Onder ons bestaat er geen uwelijk. En daarom laat gij mij hier nu alleen. In eenheid en droefheid geween.
Lina. Mijn schone, waarom laat gij mij alleen? Onder die bomen smeek ik u, ga toch niet in. Zij kwam stel nader. Vriend, u vergeet ik toch nooit. Het is de wille van mijn vader en zijn een wille die geschiet. Alfred, hier, lieve jongen, hier is nog uw ring. Aanschouw hem hier tussen die bomen. Mijn vader die heeft een andere vriend voor zijn dochter gekozen. Nog een laatste kus en het afscheid was wreed, het hartje doorbroken doorheen. Ze keert zich weer om, verdween in het riet, verdween in het struikgewas. Lena, Lena, mijn schone, waarom laat gij mij alleen? Onder die bomen smeek ik u, ga toch niet in. Zij kwam stel nader. Vriend, u vergeet ik toch nooit. Het is de wil van mijn vader en zijn een wil die geschiet. Des anderen, des morgens, scheen het volop in feest. Automobiel en voiture. Ze reden zozeer ten blijde van geest. Men dacht, wat zal er nu wel gebeuren? De klokken die luiden, den trouwstoet komt aan. Ze reden zo vlug langs de baan. Maar opeens te laat, roept men u daar. Ze reden al over een hart. Bloed vloeit en stromen. Lena sprong uit de voituur. Daar lag haar dode. Het was ook haar laatste uur. Nu Lena tezamen met haar minnaar. Nooit verenigd op aarde, maar in den hemel. Ouders gejonkmans, te leeg om te trouwen. Ouders gejonkmans, te leeg om te trouwen. Luistert nu eens hoe het zal gaan naar jouden dood. Ge mocht je er niet denken van demel te aanschouwen. Of daar te zitten in Abraham's schoot. In het paradijs schoon, die eeuwige loon. Daarin is voor die gasten nog plaatsen, nog troon. In het paradijs schoon, die eeuwige loon. Daar en is voor die gasten nog plaatsen, nog troon. Zulk volksken en mag ook in Dalen niet komen. Want Lucifer zegt, ze branden niet goed.
Ze liggen daar te veuzen en vier u te doven. En ze bederven aan Satan zijn hart. Want ze hebben een veel te dik vel. Ze looien niet wel. Daarin is voor die gasten geen plaats in dal. Want ze hebben een veel te dik vel. Ze looien niet wel. Daarin is voor die gasten geen plaats in dal. Weet gij wat zij daar doen met die knapen? Als er een oude schoon jongman komt aan, hij wordt terstond in een ezel herschapen en zeer weer naar de wereld gedaan. Met oren zeer lang en trage van gang, daar zingt hij zijn liedje, zijn ezelgezang. Met oren zeer lang en trage van gang, daar zingt hij zijn liedje, zijn ezelgezang. Sa vrienden, komt gij een ezel te ontmoeten, maar heb toch compassie met dat arme beest en zeg dan, gij ongelukkige boeter, gij zijt ook eens een oude schoon jongman geweest. Wel, wel, kameraad, wat een droevige staat. Waarom niet getrouwd, maar het is nu toch te laat. Wel, wel, kameraad, wat een droevige staat. Waarom niet getrouwd, maar het is nu toch te laat. Ouders, gejongmans, zien dronkers of gekkers, en als ze ezel zijn na een dood, dan willen ze overal naar derbergen trekken. De oude passieën blijven even groot. Ze kijken vol min naar derbergbazin, maar het is om bestreeld en betreuteld te zijn. Ze kijken vol min naar derbergbazin, maar het is om bestreeld en betreuteld te zijn. Men ziet hier soms een ezel passeren, die wil overal aan der bergen staan. En aan den hoek dat straatje inkeren, dat is waarschijnlijk een oude parochiaan. Hij neigt en hij lacht naar het vrouwengeslacht, en hij slaat zijn steertje weg en weer met kracht. Hij neigt en hij lacht naar het vrouwengeslacht. En hij slaat zijn steertje weg en weer met kracht. Ouders, gejongmans, wil toch salueren. Als gij nu soms een ezel ontmoet, het is uw broeder, ge moogt hem wel eren. Hij verdient toch wel een groet. En roept hij van Inka, antwoord gij maar van ja. Ik zal trouwen vooraleer ik naar Pierenland ga.
En roept hij van Inca, antwoord hem maar van ja. Ik zal trouwen vooraleer ik naar Pierenland ga. Alop mijn kloeven. Toen ik jong was aan mijn voeten, droeg ik grote zware kloeven. En ik ging dan blij gezind naar de school, rap als de wind. Kwam de meester mij te straffen, dan valde ik hem zonder blaffen. En om mijn straffen dan uit te boeten, moest ik in de hoek al op mijn kloeven. Op mijn kloeven kan ik dansen, met erbij nog een druppel Fransen. En ik draai me dan eens rond de tafel, het is gezond. Ik kan dansen, ik kan zwieren, de tafel rond zijn mijn manieren. En om mijn dans dan wat te verzoeten, danst ik altijd al op mijn kloeven. Op mijn kloeven ga ik vrijen, niemand zal mijn hart verblijden, want mijn allerliefste lief die ziet naar mijn kloeven niet, maar ze ziet naar mijn goed harte, naar mijn praten en mijn farsen. En iedereen die ons zal ontmoeten, zal ons altijd zien op onze kloeven. Op mijn kloeven ga ik trouwen, op mijn kloeven bruiloft gouwen. Want ik ben al steeds gekend op mijn kloeven, ik ben het gewend. Komen er kleinen te verschijnen, is het een jongen of een meisje, zal dan ook de kerken moeten. En ik ga mee, hallo, mijn kloeven. Op mijn kloeven ga ik sterven, niemand zal mijn kloeven erven, want ik moet er mede gaan voor de deur van Sint-Pieter staan. En hij zal me niet moeten vragen hoe ik mijn leven heb gedragen. Ik zal het daarvoor ook niet moeten boeten, want het was altijd, altijd al op mijn kloeven.